Vliegende herten komen veel voor in het dal van de Mosbeek. De grootste kevers van Nederland moeten het hebben van eikenbomen. En die staan hier nog volop in de oude houtwallen waarmee akkers werden afgezet. Op die oude eiken vechten de mannen met elkaar om vrouwen en ze planten zich voort. Vliegen doen ze alleen maar even kort tegen zonsondergang. En dat willen we meemaken. Speur je nu al of je kijkt gewoon om je heen? Of... Je kijkt gewoon om me heen. U zoekt ook mee vanavond? Ja, als het even kan. Ja. Vader en zoon ten Hope tellen hier vaak vliegende herten en nemen ons mee om ze vliegend te spotten. Het is een mooie warme avond. De temperatuur is nog wel goed. Als het niet gaat regenen, dan verwacht ik ze absoluut. Ze komen meestal echt zo rond zonsondergang. Dat is waarom we dan ook lopen. En ja, daar zit voor die beesten eigenlijk wel een logica achter. Want het zijn zulke grote en onhandige beesten eigenlijk. Dat ze een hele makkelijke prooi zijn voor van alles en nog wat. Zoals? Nou ja, kraaien, gaaien, roofvogels. Maar dat ze dan überhaupt nog rondvliegen als iedereen die beesten eet? Ze hebben heel veel kanonnenvoer en dat zijn de mannetjes. En die worden in grote aantallen geproduceerd. Veel meer dan de vrouwtjes. Midden op de boom zit zo'n man. Ze worden massaal opgevreten, bijvoorbeeld door boommarters. De mannen vliegen tegen dit tijdstip rond op zoek naar vrouwen om mee te paren. Op deze beelden zie je het paringsritueel dat uren kan duren en waarbij de man zich voortdurend moet verdedigen tegen anderen. Na de paring zoeken vrouwen een rottende eikenboom om eieren te leggen. Die gaat graven en die kan tot een meter diep zelfs graven en eitjes afzetten. Maar die eitjes moeten dus altijd afgezet worden bij een dode boom of bij rottend hout? Ja. Eenmaal uitgekomen blijven de larven van het vliegend hert het grootste deel van hun leven onder de grond. Soms duurt het wel 8 jaar voor ze uitvliegen. En dan is het bovenkomen. Nou, vrouwtje zoeken, mannetje zoeken, paren voortplanten. En dan? Is het dan ook gelijk afgelopen? Voor die mannetjes is dat wel afgelopen. Die vrouwtjes gaan nog wel even door. Ik geloof ook dat ze meerdere keren wel eitjes kunnen leggen. In hetzelfde seizoen? In hetzelfde seizoen, ja. Maar mannetjes hebben niet zo'n heel lang leven, nee. Jeetje zeg. Bijzonder leven dan. Dat is wel een heel bijzonder leven. Tot 8 jaar onder de grond en een paar weken erboven. Ja. Nu begint het serieus te regenen, hè? Ja. Hey. Oh, hier, ja, boven. Ja. Ja. Goh. Nou ja, zeg. Hij heeft geen lampjes. Nou, u zag hem goed. Scherpe ogen, haviks. Haviksogen.